gaat allemaal goed, kinderwissel doen voor de liefde van Graas. 4 jaar oud, 4 jaar. Nou, ze kijken naar mama doet het goed. Mama zegt kind, ze krijgen niks van. En ze kijken in de ronde van, krijg ik geen applaus of zo, hoe zie je dat? Ja, nou ja, dat wou ik wel even zeggen, sorry hoor. Deze meneer Roelvink natuurlijk, die komt bij dit is een nieuwe record in Drenthe. 3 jaar wordt 2 jaar. Wat een geweldige happening. Sowieso. En jullie er ook zin in? Goed zo. Oké, we gaan de knieën even omhoog trekken. Oké, en met jou. Heel extreem. Oké. Zet je 1 been voor en 1 been achter. Rustig naar beneden. En weer omhoog. 4 keer. 1, ja. Prijsje gewonnen. Maar verder is het misschien officiële prijzenreiking. En ze doen het echt voor de plezier. Dat gaan we zo dadelijk ook zien als het goed is. Want je ziet ze binnenkort zien zo weer voorbij komen. Als het bord, ik wou zeggen, op 15 minuten zoveel mee. Het is wel heel belangrijk dat je in een goed treintje zit, kan je elkaar een beetje helpen. Als je ziet dat als het goed is, straks niet allemaal individuen langskomen, maar terreintjes, dan kun je trekken aan elkaar. En als het allemaal klopt, dan gaan we zo daar. Ik ga alleen opstaan. We gaan het allemaal zien. Ik ben het even op de grond. We zijn 3 minuten te doen. En dat betekent dat het nooit aan is. We kijken naar de handen gaan op elkaar. De voorvoetjes vallen eraan. En dan krijgen we dus de eerste die zit hier. Als jullie gaan trainen, gaan jullie dan trainen in groepjes met elkaar? Of hoe gaat het? Lopen jullie rond? Dat ze jou aanwijzen als favoriet? Maar als het gaat om mij om uitkomen en hardlopen, nee, wij vinden het zo gaaf dat jullie hier meedoen. Diep respect. Dit is een pet, hè? Gaat nog niet zo. Nee, niet. Ja, burgemeester, wil je misschien nog wat zeggen tegen deze klasbakken van de Wanen? So the participants are already preparing for their start. Nou, hebben we een beetje zin in? Hey, bodypaint, gezet, en dan hardlopen. Gaan we joggen. Goed zo. Ja, echt worden.
Ja, en dan gaan ze hoor. Dervers, Robbie, Jan, Frans, Nico, Eensel en Erwin. Met de begeleiders, ze worden hartstochtelijk aangemoedigd. Kijk eens, ja, ja. Hey. En dan de snelle vrouw. 4 in de dood. 20 minuten achteruit.